En we zitten ook hier. En we zitten ook hier naar wat Matifu Dodo Isabito. En we willen hem ook vragen van je assistema in Akondre Nono. De Juk is eigenlijk een president. Of tenminste een regering die kisisma. Meta kwansant president heeft een woord gemaakt. De president heeft een woord gemaakt. We hebben werk voor de jongeren. Maar niks komt hier. Niks komt op de tafel. Nog niet. Maar hij werkt voor eigen dingen. Vicepresident ook is ook een punt. We moeten werken op onze deel. Als je er mag komen, moet je komen. We moeten werken op het deel. Maar Asawina is geen probleem voor ons. Ja toch, Asawina is geen probleem voor ons. Asawina is een probleem. Paspoort of wat, geen probleem. Het is niemand van niemand. We gaan werken op deel. Ze komen voor de rechten van ons. De president heeft gezegd, hey, we gaan werken. We gaan werken aan jongeren van ons. We gaan werken. We gaan werken op deel. Maar je hebt niks gedaan nog steeds. Dat apportie waar je pinait. Vice-president potentieel lekker aguteren aan de konto. We gaan werken. Aguteren is geen aguteren. We moeten werken op een deel. Op een deel. Luka bigisman, luka poti wang, luka awanse siki. Maar hij heeft niks gedaan. Je bent VP. Je bent geen VP, maar mij. Ja toch, je bent geen VP. Je moet werken op een deel. Als je wat doet, moet het gewoon simpel doen. Sayu bewanshi aman dugi asrana bevolking, eerste oplossing. Eerste oplossing voor mij? Ja, maar respect me eerste oplossing voor mij toch? Abenelat mi wani. Abenelat mi wanshi, me kamaroko dapi. Asa moest zijn abenelat? Mluku de poti wantang, umuroko tap dil tang. Mi wan dati, me tera vivi paka. Tak eroko tapi dil dapi na benelat. Ine luku noti isake yon furu. Deskalian sani muli basan akter vehicle. Yusre wap skalian dape. Kuli bi rustig na usrevi. Unom fight usrevi. Alazan iko jana na wamburudu. Look at the biggest magimi. The poti wang. Ina tro muni go so. Look alazan gi wale isi. Le kwa be dape. Mine fight tamang. Ite was seta order. Marinas Bay seta order. De Indianen zijn geen slechte mensen. Zijn van ons. Indianen zijn geen slechte mensen. Want inspecten kan na kwans maar zomaar. En dat kan nooit. In Broko tapa die bego je tapa order in de Broko tapa santi. Je hebt discipline gekregen. Je mag die vrouw niet slaan. We gaan werken met de kring, meneer Amoxie, Seturo Kodre Coalitie. Je bent minister van daar. Jullie allemaal zijn allemaal daar. We werken voor geld. Het is niet jouw geld, het is staatgeld. Ik zeg het direct, die vrouw heeft niks gedaan. Maak het kort, 1 keer. Je mag niet gierig doen. Ja, tap deal de man de. In Morocco tap, ik ben de biggie one jas in Morocco. De biggest man moest kies de money wale isi. Zolang aan biggest man wacht je money. Morocco tap a deal. True. Je bent een prijs, je hebt gevraagd voor wil. Dan moet je dingen doen. Ja. Moet je wel doen, net als de president. Ja. En ik zeg het vandaag, meneer Santoki, jij bent geen president meer voor mij. Ik zeg het vandaag, jij bent geen president voor mij. Je hebt mensen om je heen. Zo kom je daar. Ik zeg het vandaag. Laatst mij even gezegd, Hindustan ging je president worden. Je mag het horen vandaag. Ja. Een president mag. Laatst mij even gezegd, je mag geen president worden. Het is zo gierigheid. Jij bent ook een crimineel. Niemand, men is ook een crimineel. Iedereen is een crimineel. Het is money business. Ik zeg je vandaag, president, roko tap you deal.
Rokotapudil. Rokotapudil. No, 100%. Ja, 100%. Iba wat kwam snel dito. Volgende we go inamer. We go inamer meneer Asabina, we go access na de. Ome honde de skaljan say ko inamer meneer Asabina. We go inamer. Oké dan, 100%. En zo hebt u het ook hier gehoord. Nanga suma ubetaki? Awinash ook toegi ama statement. Kulturu TV, Alston Sanayong is signing in. En zoals u op beeld ziet, dan gaan we vandaag in gesprek met de heer Dodo. De heer Dodo, meer bekend als Ruel. Nee, ik heb het verkeerd gezegd. Ruel, meer bekend als Dodo Fernandes. Ja. Dodo, we gaan praten een beetje over de actualiteiten. Maar eigenlijk, omdat het een aflevering, maar dat wil ik eigenlijk samen doen met Dada. Isabi, en dat wordt ook over jaarlijks baka we tak over aketi koti dat na slavernij. Isabi to akatibotori sa wetaki. En like van mesje den pangija zo mensen en u ziet het, Dodo is al in de ban van keti koti, dus je mooi pangi je kon teken jaso. Sumano sabi, dana saning dokter Sofiret Mostraat naast de Hakenbank. Ja, Dodo, wansani sa you altijd ben taki na ja te amoni voor IMF Doro dat was je zo op sa isabi en nu aten Doro moni Doro IMF en we hebben gezien dat als een begeers like een begeers van face isabi toch president vier face isabi toch like amoni Doro de soort sandati en afvraag na pe amoni mu investeer isabi toch fayushi amodel dati Concrot des mana Holland Serana Flora Marine Flora Aflora be Alase Ghetto Pond Rango en was matak nooit met tak dag Curaçao dag Mama Lins ik groetje zie je met tak dag moeder Lins iedere buna osoto ja man ik groetje je man en je kinderen en je kleinkinderen dag alle mensen alles maar say arkimi alles maar sa o arkimi wat je ta arkimi van sano taki ja oké desma ota arki you fawaka amoni fu IMF Doro PU denki amoni o investeer go. In wagi de mare guaroko. Amoni IMF Doro. Amoni IMF Doro koers keren. Amoni IMF Doro ti de meneer minister takombo moko 600 follow. Amoni IMF Doro presidente lafo visi van my lafo my breedte. Pametang in watra kontra watra eiland lok to grong amonim IMF Doro amai breedte de mahor party wahir party de mahori takama moni Doro visi tif ama breedte amai pese breeki amai klemla maar de ma medelijden aan afvallen Mi ook in een op toer. de ma am medelijden aan afvallen maar moni Ik kwam ook in een op toer. oké Ja, dadelijk met taki brada. 100, ja. de man breedte takama moni IMF Doro maar sabi no an kondre bijna in een Caribisch gebied no conform naar IMF dat is dan een soort voor regeerders dat de moko uit naar moni IMF me frede tak na soma de pemi gram chimbo paya ma sanano ama poto afop chopaye on totrokchi ala de chim wo pota paya en dan man is maar mij komt op TV aan mij laf aan mij vertellen ik een verhaaltje we hebben 50 miljoen niet 50 miljoen gehad 50 miljoen heb je gehad jij hebt het gehad man volk hebt het gehad af im lera volk tak ik heb 50 miljoen gehad we gaan nu harde noten kraken maar je kan glimlachen joh wat maar lafu a volk na maar lafu a volk na maar lafu je hebt het volk ze hebben het volk wederom pijn gedaan en dan man is hij Maar aman taki dat man deel voor ammonia ma pot go in a social stelsel isabito de social zwakkere na nga resort sandati fa you like dat na goed idee amana yoko me yoko they put ammonia in de zwakkerste fire ammonia baka no kisisma len wan money poten wan bodre if na I am go tibo bayanga money tak ala go to mos de fasta da bobong
Maar no kon kiezen maar dat sociale zwakste. De man is lukken zwakste, no samen maar lukken de oma 3 jaar mas dong, maar lukken om een bigis mee kiezen 1200 follow bij. Maar sakali si na 1000 follow. Zij de bigis man mag libi, zij de wekeerders mag pas de euro. Zij de je vernietigt de bigis malibi, zij die no machides malibi moro. Want aan het 1200 as man mag voor het jaren. Kom een horus ref voor de gekker, de man verstand. De man guascor, de man sap bombo sa de douanga de bigis mafuno. If as man kies pension, as man kies AOP, pas maunya. Ik des maar 1800, in een gundes maar, tijdens maar gaat ik money naar 1300 nog meer konde. En zei de je kordes maar. Ik maak des maar pay om mijn tax. Terwijl ik kan make de man, ik kan, aan money ik kan gewoon tap de euro's maar rekenen. Maar nee, money moest make. Dat is, aan money kon. Maar uno fen boom, fen misabi, amoni sankong, amoni a 50 miljoen, na mek VAP, politiek, propaganda. Ja, en uno de... En horen, na zo, te atengo door voor stem, dat a 50 miljoen toch, na dati, de mau bijstaan zogenaamd, de mij lukken zwakkere, de mij bijstaan, maar no lukken de mij lukken sma, na politiek propaganda de mau voor na amoni. En de helft ook de massacre, want next afvallig nog vind ik. Inom konkorum. Ik begin denk van je ko actie van nog 5. Want uno accepteer moro. Dat men met tijdens maar alle maten te op het eerste sansa moet maar voor Chan moet weg. Ik kan de hunde staan, ik kan de blakken, maar ik kan de Japanese, ik kan de eerste sansa moet denken. De enige sansa moet kunnen op. Die man moet gewoon weggaan. Mina lek mevrouw Silas met denkt, hij moet weg. Ja, en nu de man die na tweede helft en P. Brunswijk schreef het takia tweede helft dat was je zo psa. Je sabi toch? Je abribi het tak tweede helft wa Sankan City ete. Tweede helft de man no set next. Is dat van de module do set sani. Tweede helft dat de man met propaganda, politiek propaganda. Dat de man zogenaamd de man zoekt kies des mabaka. Dat de man do. Brunswijk gwen kis maar voor VAP na kis ook kis des maar. Brunswijk dat gwen kis maar Brunswijk bouwt gwen kis maar VAP kis ook kis des maar. Im luku sa de doen ik voor minister en zogenaamd de koosminister na OW voor krima a worried minister fesi luku ala de veld luku ala de passie dan een potwa wan blaka mana fesi im luku me arke alasan me follow de mana de kati ontslag man. De man sap de no komoro. Eno stafas van de man koko. Blaka man nga uno metaki de man kom, maar de man mag kies ons sting. Wins was afro kiezen de man pot team blaka coach minister. De man pot team blaka second minister ta waf de kule minister. Unom stem die de man. If je stem die de man, iporip tje jeugd, iporip tje toekomst. Ik lukt man kies 50 miljoen aan mij laf aan mij dansen, maar nooit aan mij dat 50 miljoen is de chokjes bij de tap scoren, de chokjes de stap. Jij zou koers komen heen. Die de man aan bij jou voor dat kan bom gaat 600 kon. Dat nee denk je, dat gewoon niet waarom gaat 600 kon worden. De man is sarpotis, maar dan mag je de man. Ik heb medelijden. Je hebt medelijden aan gevolg. Blakke man. Samen moeten ino de man no dis no mag kies juste wis de man pot so wis de man royer ala de hedistani. Pot so blaka man tapales inom stem di de man. Make me take you ansani. If de man be a 35 zetel ta de man be man converse ala den grong be man do asa de wani ta de man bo lip moro wreed. De man bo aptrobe if de no komoro want de man saptak de no komoro that make them do so. You lek wan blakasma, you no mag go stem die de no mag arki tapadek, you no mag arki afyankoi, you no mag arki no de man na money de mij kon godo pen. A 50 miljoen na de mo prating. You no kies next. You na ap niks mee daar te maken. Im look van mij presiri. Look van man comforto, look van alle de man comforto, look van une komangri. Look van une komangri dat im look, you no man je update moro. A mij tak wan bambus concession dat kolo. Wan bambus concession dat kolo den go 16.000 wan molek lek sa je kiezen toe. Want je zet daar je voor geen moer uit. Maar je krijgt 20.000 elke maand. Dat volk €6 kotranga. Dat je kan tak wan bambus concession dat kolo suma na you.
Abang makoses toch? Atruta kwam bambus. No, de wan bambus de 1000 geluisterd. Is waar. Maar de paai des maar 20.000 wan moeten. Dus maar ze hebben recht op leven. Maar jij alleen stil en het valt pinaar dood. Ja. En nu denk je dan aan komst voor IMF money dat bepaalde verhoging zou aan isabi de soort sana. Die wanu asane gerslik amoni kong da juist asan muskong morolik tigi unuta, maar we sitak with wantrabo weeking ekong isabi giyu itakik batakire amoni musgo ina produksi sektor. Maar stel voor de san saya si aladi, in sayu denk amoni beka invest ook to een deel voor amoni. Amoni mus pai baka. Amoni ino kan poten by moi wagigi minister, by moi wagigi wa assembly le sane do next. Amelai oli gratis. Dat je taki dan mau ko kari jonki mama pergi tak na just temen pot dape. Ja, mek kota papis tadi. Dan mek le kwa meisyak ba. Cara mango begi mona saya da. Ma pergi ama sitak me do de sandati. Ai. Ama sitak me waka begi moni. Ama de mana assembly le tok de me begi. Ama sitak me waka begi moni. Sma e gimi. Mam ne waka begi. Ja. En fa you be vanaf gesprek dati voor Ambe drungu, mesilek ambe drungu baka. Amano sap sei taki. De ma sopi man. De ma herdi de ma marwana ma jonki. Nanga yumo fo ma smoko. Fa ye dringi sopi da pedule ko ambeisha. Nanga yu bel na smal eseki belagi. Na yu sref eseki belato. Lip unu nanga reus. Ite kwa roko nei tapu fu drea kodre inoman doing. Tewe taki. Je karon jonkie. Maar je doet qua vrouw, no als man het tegen. Je doet net als een meid. Ine zit ik naar qua vrouw je weer, qua vrouw je doet. Qua umasma. Te we tak kondretori, inom tjade sandat ka unu. If you want do qua umasma, dringi sopi do qua umasma korde dat na yusak. Unu no mek pukorisma. Isi van be prijsun to, dan ben mine prijsun. Is van bij prijs dat ik mijn moro bigi voorzitter. Zo blak amantang. Zo tang. Ons don schoppen rotzooi. Ina bisi nanga trasma. Dan me kan je voor wonder met een blak amant aan een vrouw is na fiskeer ke bari. Van gadabong. Kot is goed. Tedes ma pota monigi. Je voeren go bij prijs vrouw nanga. Zo tang. Amap. Ja. Nou weer ini. Ja. Shit, jongen. Ai. Ya, do mau godoro unelu kudes masa dan de desani. Toch, maar je vindt dat amang laat me het voorzichtig zeggen hoor. Sandu man kwenti man blakama altijd te vernederen. Kisi pas bij sata, look pas mij spiti. Dat is mo look mo taki fast don kosmanga desma. So tang dat mek tap do tipi blakama. Im look unu wai tijd project. Unu wai make it tuna ma sorgu deng. We longi de sorgu de ko karmi junkie. Mi de rokotranga. Yona brensel na potin assemblée. Lek o masma wedo. Brensel na potin assemblée. Bele kwa meite do. Ja. De ko karmi junkie le kwa umas maya do luka pakine skin. Maar je kisah gevoel tak na you amai taki want eigenlijk Mina problem na mi anoma taki mas mij temi na unu ay taki dat mek mi dat epika ma le kwa meit amai do. Mi do a kondre roko. Stop fal chining relaste. Le do. Mi lek suma kanape do. Koteiga man. Lek suma kanape. Maar dan denk je zo, maar dan ben je zo. Lek suma koteiga de man. Lek suma kanape. Le kwa meisje amai do. Le kwa meisje maar pikkie boy. Ik denk dat we kosten dat we conformeren. Le kwa ma kans you kisi. Net als een meid doe je. Ine zit dat le kwa umas meide. Le kwa umas mayude. If you want make a tisma no mo kona mai kotegi tak na le kwa umas meide. You no ma ye blaka man problem. You no ma los blaka man problem op. You na blaka man fa money sa ye roko dape. Dat me kwest don dape. West don dape for gara portfolio money fi. Mi no da den tu dati. Enough lop mi na you sak.
Ja. Mi hoop itje abab gofara. Ja. En Messi, Dodo. Dodo, want Messi tak ama be wan go wan soort verdediging. Alhoewel, want je draaien go, is de man taki draaien go babung, no? Go kwata. If de wetman taki tak ama verkeerd, ministerie van Justitie en Politie atan taka verkeerd. Ama volgens regelgeving, ama no roko volgens a procedure. Bigi wang, we maken concreet coalitie, toch? Bouta is de achterbaan, toch? Ja. Toch? We werken elke dag. Ja. We gaan geld. A poti wang om pina. Die doen ze in doen ati. Ja. In doen ati, dan kies lobby. Ja. Ja toch? Ja. Die suku de ma limang. Alama ben kolen man, alama money. De ma voerman. De ma voerman. De ma kost don't te kruimel op pinasma. Kruimel die, als je dit doet, kijk hier. 10.000 is hij kruimel die. Ja. Als je gaat werken, moet je werken voor eigen deel. Ja. Ja toch? De ma zei kost toch ja toch? Na tap til wego. We roko hoe so hoe revi. Moner ko tap president ta kuasa itap. President ta kuasa itap. Oké, die maar wat doe ik dan die? Mi wat doe ik dan de jongeren? Maar toch gaan we doen, amalei, maar wat de familie daarbij. Ja. En hij rokot, te rokot wat tabel, we rokot abdil. Chuang. No, on that rokot abdil. Dodo, we go doro baka. Oké. Fayushi a model, luka may nakiwang box sa idrape. Fayushi a model, Dodo. Sa opsa de komende jari. Het is sa EPSA want uyere ook toe president Bouters bij de Lembo ook toe. Amanga tori amatak eigenlijk we feti maar umbigaluka verkiezing tori. Isabi ta verkiezing tori umluko eva verkiezing ogodoro want eva verkiezing ogodoro asangka escaler. Isabi Fayushi a voortgang voor Suriname de komende 2 jaar ete. De man ik creëer zo oorlog. De man is de in staat voor creëer oorlog in Akondre. Want meer ze hebben, er is een heleboel olie op de kust. Er is een heleboel olie op de kust. Wie is er eerst naar voor olie? Peden bauxite money de. Peden go to money de. Ja, go to money na be man kibri. Bauxite money na be man kibri. Daarna olie money yo kibri. No kokora volk. Blakama stem some. Stem them. Zo dit moet de nu de conversie. Stem some. Tomate to op unom begi he onze vader begi. Stem some weg. De mij pritum se bigite en de man no do next year. De man no do next give you. De man si fa dem bakrapi nei grandma ngai de ma kosmi. No do make me taxa nanga mopo. No do si sa jonko takange mopo. Ima kosmi. De man si fa dem bakrapi na unu grandma. Pina un grandpa, bull un grandpa, kot un grandma ede. Da bakadati, de man me kongo akerki nooit de man te go short dat de trafolok so do dwangon. Unom stem di de man. Imak te komi somo tatak funu. Ja, somo tatak funu. Somo tatak funu nanga de apostle funu den blakamang. Mana so blakamang utang. Im luku po we waka fanya. Sama kada. Kor de me koru de man saptaki. Ano gemakkelijk blakamang. Blakamang hey, we make me tegen sani, so de mau tangau duangau no. De masa tak blakamang dong, dat make do duangau. Im lu kwant te kom op die blakamang, im lu kwant tra blakamang taki. Da mes tak boy, ano gemakkelijk hoe pota monkey tapen baka. So mo tak funu. A blakamang, ano gemakkelijk hoe pota monkey don tapen baka. Dat te mitung. Im lu kwant tra follow ke pinau. Tak want to tramay tak sa de man is ang rokobo na nga mo ni de man next de man no do if de man be up 35 zetel de man be man converse den grond nooit more of ya pay no be bomo in politiek de man sam na den grond de man wan furu de man no business na nga you
Yogines pananga yulek blakama, yogis pananga den gronsa wan furo. Ja, en dodo mi kiswang me ubakrepe helemaal, maar mi kiswang request ook te voedensma. Pedesma takboy yumus hal atori di sian of nga de passi in Suriname. Saip sana nga de passi. Isabi to te me midesma de mai weng mi takboy me dodo karta sandati anyong sana yu meaning tap den passi nuno de in Suriname. Den passi de brokota. Den passi brokota. So do tan fi. No me kapasi, je va kos dolek rawan dapet tapapos. Away, alek rawan. Je va kos dolek rawan tapapos dapa away. Ano ma do rokobong. Imluku ala de football vel bus-busi. Ala peptineng repri bus-busi. Amanes bafis don fur fiari. Sami sabi. Baka fiari. Unwe. Di demang. Vis demang gi money teki. Dema me kwa furu ko wan kholo teki mai non stem gi demang. Te dema kon baka a wan kholo dati. Yo payen baka. Plus dema aba plan fus don. Dema dis wans do Twitter ya so fura ole money. Nanga gas money. Imluku dema nes banga kistensel. Dema den taka folo kos don ji den lek wana fudes don drai tiari langa sondre fa folo kisofi anoroko. Unos do lek wana gi. Takwa legwana misi po toa nefine neki ine yere os dogi beki kote a follow disi nos do lek legwana gi pu sonder de kisofi fichara kondre ete fi da de dana kirum ting do no wan frey datra do no wan nyambu wan ko underfoot dana wan sana control ting bukto 100 ide kwestie kau ede. No, 100. En hier heb je dan ik zou zeggen, een verhitte gesprek. Isabi toch, je is model van Dodo Echaring. Dodo, we komen weer bij je. Maar dat is dan in de band van Kitty Kotti. Dat wordt ook Blakamatori. Isabi toch, Blakamatori. En het was dan niet. Voor mij want is het dat de man tapa passi pedele neka musre. Voor mij want de man kan voor de stond op. Want des man na money vrij wagit op straat moro. No de je mek unu floras mano a play neka gwa. Voor de stond op. Wagine rei moro des man na oli. No de na fe buur man staat ba wagina nga wan batterij. Des man na money kanga wagit op straat. Voor de stond je verhinder unu libi. Je storpot is malibi, ino lobon, je storpot, in het is een voetbalveld in een kring. Je hinderlijk wel last ide die pot is ma. Ik kom met een happy gong, je piritief is 50 miljoen, omdat is op na jange vrouw aben bon. 100%. En zo hebt u het gehoord hier van Dodo alias, ik zou zeggen Ruel alias Dodo. En zoals Ishidem Pangedisi, dan gaat het om een verhitte gesprek. Ja, een verhitte gesprek, maar ja, dit heb je soms. Isabi nog steeds Kulturu TV als dan sana yang op locatie en tangalanga we doen de interview we ko ina foto en ja, usabi ta ka mic dis na wan pepre mic dus we bieden onze verontschuldiging als er dingen zijn gezegd en sa nofiti na AI of na afasidati en dat heb ik geleerd van Mimati Nendrape Lembo altijd tamay takasandati en weer signing out. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een raad. Wambari Teana, Wogoluku na Kulturu TV. Tam Sabaka Gang, de Canada Pewang. Ja. Tijd voor het nieuws. Don't look up to news. Kulturu nyusu. Paste fastratis respuntu. Unde baniu. Sadef arkina niu. Kulturu nyusu. Paste fastratis respuntu. Suriname zo een hele klan. Maar go depti elk wan. Weshi alas my sari. Alas my bari, ma efu bondru kwawang. Tak wesre kama masranang. Beno wan soma, no abif kwari, no abif sari. Yeah, baya kriyo ya fans of shini. Esha idole in distance of innings. Dambotaki on the right place. Different colors, one stage. Go
go. Bekoro sinanga leite blow. Yeah. Beko horde gia pina follow. Bedes kapuri